Hallo mensen van een gamekanaal. Je zult misschien denken, what the fuck Gijs? We zijn weer hier. Met Poetpoet en zijn hondenvriend. Ja, dat heeft één ding te betekenen. We beginnen helemaal opnieuw. En Poetpoet liep eventjes vast. En dat was eigenlijk niet de bedoeling, want ik wou eigenlijk Poetpoet een beetje zachter zetten. Een beetje smooth. Dus we gaan even Poetpoet editen. Kom op, edit Poetpoet. Oh, wacht. Ik faal gewoon Poetpoet. Dus kijk, zo staat Poetpoet goed. Zo, ja. Nou, ik denk iedereen kent nog wel het begin. Dus we gaan gewoon weer opnieuw beginnen. Ik kreeg niet voor elkaar om de story te herstarten. Laten we het zo houden. Dus Poetpoet, stomme hond. Maar, pak hem. Oké, Pep. Ga je gang. Pep, dat vond ik echt zo'n... Die hond is zo freaking annoying, hè. Maar ja, één ding scheelt. We maken wel heel veel voorgang met onze vorige ervaring. Nou, ik denk dat ik verder kan rijden. Kun je Poetpoet plankgas? Autostad, yeah, circuit 500. En ik moet mijn tijd bijhouden. Poetpoet komt ook vaker in de week nu, dus dat scheelt. Mijn kleine vriend Poetpoet. Twee keer per week hebben we hem nu. Ben je hier om je in te schrijven voor de grote Autostad 500? Inderdaad, Rick Racewagen. Pep en ik wachten hier al het hele jaar op. Nou, leuk. Poetpoet, als je een racewagen wil zijn, dan moet nou, je eens kijken wat we nu allemaal weer nodig hebben. Racen als de duivel. En altijd veiligheid op de eerste plaats zetten. Nee, dus we gaan zonder helm. Dus je zult misschien een aantal dingen nodig hebben. Weet ik, ik kan alles wat ik nodig heb in Autostad halen. Nou hier goed is voor jou, Poetpoet. Van alle dingen goed die voor je jou. Moet halen. Je hebt nodig. Superkrachtige racebenzine. Supersnel radiale racebanden. Een helm. Een veiligheidshelm voor Pep. En een driehoekige vlag met nummer 9 erop. Oké. Dat is je officiële nummer. Bedankt, Rick Racewagen. Ik kan haast niet wachten. Ik kan maar beter aan de slag gaan. Ik moet nog heel wat spullen verzamelen voor de grote ja, race. Ja, inderdaad. Dus laten we maar gewoon snel gassen, Poetpoet. We hebben nog veel te doen. Het allemaal in aflevering 1. Nou, ja. Eigenlijk aflevering 4, maar dan... Ik heb nog even geen geld nodig. Dat is onzin, geld. Oh, hey, nee! Het is Steven. Steven, en het lijkt ja, dat hij een Steven heeft een probleem. Wat heeft hij? De kapotte band. Poetpoet. Hallo, Steven. Ik kom je helpen. Want jij gaat mijn radiale raceband geven. Och, een van mijn rubberbanden is in een spijker gereden. Geklapt als een ballon. Wauw. Jongens, sleepwagen. Ik weet niet hoe het met jullie zit, maar... Misschien kan ik driehoekige spijkers? Als je dat wil doen, maak je me reuze blij. Dat heb ik nog nooit gezien. Zou je bij mijn bandencentrum langs willen gaan om een bandenplakset op te halen? Als ik heb zo veel, naar mijn band veel kijk, gekke... in een driehoek moeten knippen. Veel gekke dingen gezien, Steven? Maar een driehoek spijker. Ik zal nee. Je zeer dankbaar zijn. Daar heb ik echt nog nooit gezien. Oké, we gaan eerst wel Steven helpen. We hebben een baksteen nodig. En we hebben melk nodig. Want... Als hij nu weer hetzelfde is als... Oh, flesje iemand meenemen. Iemand heeft er een rommeltje van gemaakt. Anders gaat iedereen weer zeuren in de comments van... Je bent de flesje vergeten, Gijs. Zo, hier. Ik neem het flesje mee. Dus, deze kant moet... Oh, we hebben eerst zometeen een zaklamp nodig. En een baksteen. Dus kunnen wij... Ja, yes, gratis bakstenen. Op het bord staat gratis bakstenen. Dat zijn zeker de stenen van het oude gebouw dat hier vroeger stond. Are you kidding me? Ik denk dat ik er een meeneem. Heb ik nu gewoon dezelfde... Oh, zo. Fucking Poetpoet. Doe eens even voorzichtig met die baksteen. Oh, van haar krijg ik straks ook de helm. Dan moet ik weer met die hamer, hamertje tik doen. En ik hoop echt nog steeds dat jullie me tips zullen geven. Dat vond ik echt zwaar top. Volgens mij staat mijn Poetpoet. Oh god, ik zie mijn Poetpoet te verneuken qua resolutie. Honk honk, dan kunnen wij door hierdoor. Ah nee, ah fuck, ik moet. Ben ik ergens overheen gereden? Ja, over een dood lijk. Ik zou het niet weten, want ik kan helemaal niet zien. Je hebt een eekhoorn aangereden, jongen. En nu nog een keer. Nu rij je over hem terug. Flesje. Een fles. We hebben bijna een euro. Want iedereen weet nog van deze serie. 3 flesjes is een euro. En dat is toch wel
handig als we heel veel dingen moeten gaan doen. Oh ja, ik moest naar de speelgoedwinkel. Waar moest ik ook weer heen? Speelgoedwinkel. Want daar kon je 2 batterijen halen. Ik zit nu gewoon echt... Wauw, ik zit volgens mij gewoon weer op mezelfde save. Kijk hier, batterijen. Gratis. Steel ze, poetpoet. Pak die shit. Gratis. Die batterijen zullen gratis zijn. Nee, ze kosten geld. Deze komen misschien van pas. Je meent het, poetpoet. Kees, nu, snel, weg. Weg. Ga met die banaan. Oh, wacht even. Dan kunnen we gelijk even... We gaan multitasken. Let op, we gaan terug. Dan gaan we naar Baldini's fruit dinges. Groentewinkel. Goedemorgen, poet, poet. Goedemorgen, meneer Baldini. Oh ja, sinaasappel. Op deze zonnige dag? Het gaat heel goed, poet, poet. Hallo, poetepoet. Ik heb het bijna geen spullen meer. Wat zou je ervan vinden om mij een dienst te bewijzen en naar de boerderij te gaan om nog wat voor mij te gaan halen? Natuurlijk. Wat heeft u nodig, meneer Baldini? Nou, eens kijken wat Baldini allemaal nodig heeft. Eens kijken. Ik heb een sinaasappel. Een sinaasappel, een courgette en een krop sla. Oh, spannend. Oké, hetzelfde. Dat kan ik wel halen. Uitstekend. Oké, poepoet, plan gas. Als je het voor me haalt in deze kist, dan zal ik je 2 euro geven. Oké, nu hebben we al bijna geld voor onze banden terug te kopen. Ik kan wel wat euro gebruiken, meneer Baldini. Fantastisch! Nou, oh, fantastisch! Ik wil ook zo'n snor, dat is echt vet, man. Hé, hey, wacht, volgens mij kunnen we dan. Zou die gast nog steeds een vlag hebben? Kijk, ik had ontdekt dat hij een vlag heeft. Wat? Hij heeft geen vlag meer! Hoi, Stefstoppel! Als dat putput niet is! Wat de fuck, in de burgers! Hoe vind je mijn nieuwe aanwinst? Het is een baby Noombat. Oh, wat? Hij is zo lief. Een baby Noombat. Oké, nou ik neem een flesje mee. Bewaar je die lege fles om te recyclen? Ik bewaar ze niet echt, matje. Ze ligt daar gewoon stoffig te wezen. Je mag hem gerust meenemen, hoor. Yes. Oh, bedankt. Super vet. Hop, inladen die handel. Gaan met de banaan. Kevin stuurt een bericht. Oh. Oké, plankgas. We hebben nu batterijen voor onze zaklamp die we nog moeten gaan stelen, maar dat weet nog niemand. Honk honk. Dan scheur wij naar binnen. Rijden we weer over een dier. Daar is dat geluid weer. Ik wou dat ik kon zien wat het was. Straks, poetpoet, straks hebben we een zaklamp. Nee. Ik ga niet weer op die klikken voor een raar lied. Wauw, het is een zaklamp. Hey, poetpoet. Wil je dat oude ding hebben? Ja, graag. Het niet, hoor. Jawel, ik heb batterijen. Weet u wat er mee aan de hand is, Teun? Oh, ja. Geen batterijen. Neem maar mee, hoor. Ik heb nieuwe batterijen, dat weet je niet. Heel slecht. Ik weet het. Oké, dan doen wij zo. Ik weet zeker dat die batterijen die ik in de speelgoedwinkel heb gehaald, hierin zullen passen. Perfect! Tof. Perfect! Oké, dan gaan we gelijk even die groente halen voor Baldini. Dan is hij ook weer blij. Ik vraag me af waar ik de dingen die ik nodig heb voor meneer Baldini kan plukken. Sla, courgette en een sinaasappel. Dit is echt het stomste stuk van heel poetpoet. Ik heb er daar wat van nodig. Ik denk dat ik er wat zal plukken. Oké, pak er maar één. Hop, steel die handel. Poetpoet, je bent een crimineel. Oké, klik. Oké, hier hebben we courgettes. Dan doen we dat makkelijk. Dan gaan wij hier zo. En dan pakken wij een courgette. Die lenen wij. We stelen niet, stelen slecht. Ik moet er wat van meenemen voor meneer Baldini. Ik zal er maar wat plukken. Schiet nou maar op, poetpoet. Ik heb niet heel de dag. We gaan een race tegen de klok houden. Dus kijk. Oké, mooi in deze gang. Sinaasappel. Yes, nou hebben we gelijk heb al alles. Dan ga ik terug. Ik heb voor meneer Baldini. Ik denk dat ik het maar zal plukken. Doe maar. Ja. Ik heb de doos gevuld. Goed nu zo. Moet ik hem terugbrengen naar meneer Baldini. En dan krijg je doekoe. Zo zit het leven van Poetpoet in elkaar. Een echte geldmaker.
Nou, dit gaat. Nee, dit stuk ging stukken makkelijker zo. Oh, en we doen het nog best wel redelijk snel. We hebben veel dingen gehaald waar ik eerst bijna een uur over heb gedaan. Wauw. Ik vraag me af hoe ik moet rijden om daar te komen. Gewoon. Oké, mooi. Naar die tunnel. We hebben een zaklamp. Kijk, klik. Ik ben haak. Het is gevaarlijk als ik op de weg ligt. Pak de haak. Ik kan het maar beter oprapen. Pak gewoon dat ding. Zo, we gaan gewoon keihard verder. Flesje. Helaas. Ik heb toch genoeg geld voor mijn banden. En dan gaan we deze kant op. En dan... Hier is je haak, alsjeblieft. Kobus, ik denk dat ik iets heb dat van jou is. Hoe kom je daar nou bij? Is het die van jou? Wel heb je ooit. Poet Poet, je bent een goede vriend. Als je me even vasthaakt, dan zal ik die pijpen verplaatsen. Nou, wat sociaal zei je toch? Bedankt, Poet Poet. Oké, achteruit. Ik heb werk te doen. What the fuck, man? Die gezichtuitdrukking. Uit de weg! Nogmaals bedankt, Poet Poet. Komt eraan. Goed om weer aan het werk te krijgen. Plankgras. Graag gedaan, Kobus. Miauw. Oké, hier zouden wij melk kunnen krijgen. Kijk hier, melk. Een pakje melk, alsjeblieft, Rover. Deze melk is super vers, Poet Poet. Komt er meteen aan. Oh, geen kosten? Wauw. Komt ie aan. Oh, bedankt. Wow. Wat ben ik u schuldig? Ben je gek? Ik ben jou iets schuldig. Jij hebt me tenslotte teruggebracht van de maan. Het is voor jou gratis, Poet Poet. Altijd. Hier weet ik niks vanaf. Dat is heel aardig. Nee, dat was die melk niet voor. Dat is koud. Precies zoals ik het lekker vind. Ah, Poet Poet, echt. Hey Rover, vind je het erg als ik deze fles recycle? Natuurlijk niet, pak maar. Bedankt. Oh, Poet Poet, die melk moest je meenemen. Wat is dit? Een super giga milkshake alsjeblieft, Rover. De beste en de grootste van Autostad, Poet Poet. Komt er meteen aan. Oké, wat de fuck is dat? Komt ie aan. Oh. Ah. Wow, dat smaakte lekker. Nou, we gaan eens kijken of we hier ons kan kunnen vinden, dan... Hoi, opa Kringloop. Oh god. Hoi, piepelopoi, Poet Poet. Nou, we gaan richting het einde. Dit wordt het laatste, stukje. Vertel mij wat. Ik ga even zijn kast opruimen. Ik ben vanmorgen toevallig tegen die planken aangereden en heb bijna mijn assen verdraaid. Aankomende week, dat is, ik bedoel, dat zie ik jullie zaterdag weer. Ja, spannend, zaterdag. Kom maar op, ik zal ze wel voor u terugzetten. Als je dat doet, ben ik je reuze dankbaar. Ik moet je wel waarschuwen. Er is maar één manier waarop alles past. Ja. Alles zat daar behoorlijk op elkaar gepropt. Oké, opa Kringloop, dat zal ik onthouden. Opa Kringloop, Poet Poet. Ik haat puzzels. Dus ik hoop echt dat je me hier maar dankbaar voor bent dat ik deze puzzel ga doen. Waar de fuck moet dit? Hier. Eend, jij moet. Hier. Nou, dan ga je daar. Of helemaal niet voor te doen. Daar moet hij absoluut niet, maar. Lamp, jij moet daar. En daar en daar. Jij moet daar niet, jij moet hier. Deze moet hier en die moet andersom. En deze moet hier. Wat zijn we toch weer slim? Oh, die moet. Oh, zo, kijk. Oh ja. De klok moest dicht daar, maar. Hoppa! Het is helemaal klaar. Het was in ieder geval leuk om te doen, opa Kringloop. Maar nou zoek ik nog steeds die lege kan. Nee, jij heel erg bedankt. Jij bent degene die bedankt moest worden.
Graag gedaan, opa Kringloop. Krijg ik nog iets terug of zo? Hey, Poetpoet. Nogmaals bedankt voor het helpen met mijn puinhoop van waardevolle rommel. Daar heb het ik niks aan. Het is altijd leuk om uw schatten op te ruimen, opa Kringloop. Ik moet dingen hebben. Nou, mensen, bedankt voor het kijken van Poetpoet aflevering 1 om opnieuw te beginnen. En ik zie jullie zaterdag weer terug. Doe een duimpje omhoog en abonneer op een gamekanaal. Hey, gewoon doen.